everyone, I'm gonna do this intro in English before switching over to Dutch for the rest of this video. My most requested video ever is to make another Dutch video. Normally we talk about books on this channel, but today I'm gonna make one other Dutch video. Don't forget to turn on the closed captions down there to get English subtitles for when I'm about to speak in Dutch. I really hope you enjoy this video and let's switch over to speaking Dutch. Hoi allemaal, ik ben Leonie en ik woon in Nederland, dus mijn moedertaal is Nederlands. 2 of 3 jaar geleden uploadde ik een video waarin ik Nederlands praat. En sinds ik die video heb geüpload heb ik zoveel berichtjes gekregen op YouTube, maar ook op Instagram van mensen die zeggen dat ze die video heel erg handig vonden om Nederlands te leren. Dus daarom dacht ik, oké, het is leuk om dan toch nog een video te maken, omdat blijkbaar mensen het heel erg fijn vinden om die video's te kijken. Voordat ik begin met de vragen beantwoorden die jullie me hebben gesteld op Instagram en op YouTube, wilde ik wat Nederlandse muziek aanraden. Nederlanders luisteren heel veel naar Engelse muziek en zelfs Nederlandse muzikanten maken veel Engelse muziek. Dus daarom leek het me toch wel leuk om een Nederlands sprekende artiest in het spotlicht te zetten. En daarvoor heb ik er één gekozen die ik leuk vind, omdat hij ook heel veel mooie dingen doet met de Nederlandse taal. En dat is Spinvis. Hij maakt hele mooie poëtische lo-fi muziek met synthesizers en elektrische hele dromerige muziek. Dus als je wat Nederlandse muziek wil luisteren, raad ik hem heel erg aan. Het is erg poëtisch, dus zelfs ik als Nederlands sprekende vind het soms een beetje moeilijk om te snappen wat hij nou eigenlijk bedoelt. Maar het is vooral heel mooi gebruik van de Nederlandse taal. Oké, ik begin met de vragen die jullie me hebben gesteld op YouTube via de community tab. Ik heb ook heel veel persoonlijke vragen ontvangen, maar in deze video ga ik alleen de vragen beantwoorden die specifiek gaan over Nederland en Nederlands zijn. En de meer persoonlijke vragen die zal ik bewaren voor een andere Q&A een andere keer. Veel mensen vroegen me naar mijn favoriete Nederlandse schrijver. En dat vond ik heel erg moeilijk, want ik lees eigenlijk al zo lang als ik me kan herinneren vertaalde fictie. En de Nederlandse boeken die ik moest lezen voor het Nederlands vond ik meestal niet echt leuk. Maar de enige schrijfster die ik me kan herinneren waarvan ik echt de boeken heel leuk vond, was een kinderboekenschrijfster die ik las toen ik net een tiener was. En dat is Francine Omen. Veel Nederlandse booktubers hebben haar Hoe overleef ik serie al genoemd. Die vond ik zelf niet zo heel erg leuk, maar ik was vooral heel erg fan van haar serie Lena Lijstje en Essie's Wereld. En die vond ik echt geweldig. En Emma L. vroeg daar ook bij welk Nederlands boek zou vertaald moeten worden in het Engels. En daarvoor heb ik Schijnbewegingen van Floortje Zwichtman. Dat is een Nederlands boek dat zich afspeelt in de Victoriaanse tijd in Londen. En het gaat over een jongen die daar woont en die op straat eindigt. En dan een beetje de wereld van Oscar Wilde wordt ingetrokken. Dus Oscar Wilde komt er ook in voor. En hij komt er ook achter dat hij gay is. En daar gaat het helemaal over. Het is echt een heel erg goed en spannend boek. En ik denk dat het heel goed zou doen, ook vertaald naar het Engels. Waterblonk vraagt: welke culturele misvattingen door andere landen jegens de onze erger je je mateloos aan? Daarvoor moet ik kiezen dat heel veel mensen altijd denken dat Nederlanders gewoon altijd high zijn en altijd wiet roken, maar dat is helemaal niet waar. Ja, het komt heel veel voor, zeker onder studenten, maar er zijn ook heel veel mensen die dat niet doen. Ik heb het zelf nog nooit gedaan. Ik ken heel veel vrienden van me die dit ook nog nooit hebben gedaan. Het is niet alsof we dat constant de hele tijd aan het doen zijn. Juist omdat het legaal is, is het ook niet zo'n hele big deal. Books with Leo, ook een andere Nederlandse booktuber, vraagt: deel even je favo Nederlandse woord. Ik heb een notitie op mijn telefoon met allemaal Nederlandse woorden die ik heel erg mooi vind. Vraag me niet waarom ik dat heb, maar ik heb het. Dus ik zal even een paar van mijn favorieten uitkiezen. Ik vind het woord vrolijk een heel leuk woord. Dat is het Nederlandse woord voor cheerful. Maar ik denk omdat het woord vrolijk zelf heel vrolijk klinkt. En altijd als ik het woord zeg, word ik er zelf ook meteen vrolijk van. En het woord geraamte vind ik ook heel cool. Dat is het Nederlandse woord voor skeleton. Maar ik vind het mooi omdat het woord raam erin zit, wat window betekent. En ik weet niet waarom, maar die associatie met het woord geraamte vind ik gewoon erg mooi. Leveriet Art vraagt: wat is je advies voor iemand die in Nederland wil wonen? Als toerist of als je daar echt wil blijven wonen? Het voordeel is dat alles super dicht bij elkaar is. Dus ik zou vooral als je hier ergens een plekje gaat zoeken om te verblijven, vooral op zoek gaan naar een plek die dicht bij een busstation of een treinstation is. Want dan kun je eigenlijk zelfs in je vakantie echt wel meerdere steden bezoeken, omdat alles
heel snel te bereiken is met het openbaar vervoer. Lekkerste eten vind ik een moeilijke vraag om te beantwoorden, want er is niet echt heel erg Nederlands eten. Het zal je ook opvallen als je hier op vakantie gaat, dat alle restaurants die je overal vindt zijn waarschijnlijk gewoon Italiaanse restaurants of steakhouses, dat soort dingen. En ik heb wel eens in Amsterdam een restaurant gezien waarop stond Nederlandse keuken. En dan keek ik naar het menu en dan dacht ik, dat zijn helemaal geen Nederlandse gerechten. Dat zijn echt gewoon standaard dingen als steak en zo. Er is hier niks traditioneel Nederlands aan. Behalve misschien als je naar een pannenkoekenrestaurant gaat. Doe dat, want de Nederlandse pannenkoeken zijn heel anders dan Franse of Amerikaanse pannenkoeken. Ze zijn heel groot en heel dik. Echt een maaltijd. En de laatste vraag op YouTube is het makkelijk om een parttime baan te vinden in Nederland als je een student bent die niet uit de EU komt? Dit weet ik niet zo goed, eerlijk gezegd, want ik heb daar zelf natuurlijk geen ervaring mee. Maar ik weet wel dat in studentensteden, vooral in restaurants en barren en zo, heel veel internationale studenten werken. Dan gaan we nu naar de vragen op Instagram. Ik vind dat zo moeilijk om namen uit te spreken, het spijt me heel erg, maar Stokziek vraagt: wat vind je van hardstyle muziek en is het waar dat dat de meest populaire stijl is in Nederland? Daar heb ik eigenlijk nog nooit over nagedacht. Het komt best wel veel voor, maar ik wist niet dat dat een Nederlands ding was. Zelf luister ik er niet naar. Andreas Grasso vraagt: hij gaat binnenkort in Utrecht wonen en klopt het dat het in de zomer altijd regent? Nou, het regent hier het hele jaar eigenlijk. Het regent gewoon heel veel en ja, ook in de zomer. Hoewel het vaak regent, is het ook wel het meest warm en toch altijd wel vaak lekker zonnig. Rainy Day vraagt: wat is je favoriete Nederlandse snack? Stroopwafels zijn echt geweldig. Nou, inderdaad, stroopwafels vind ik heel lekker. Ik eet het niet zo vaak, maar als ik het eet, vooral vers op de markt, super lekker. En ik hou gewoon heel erg van bitterballen. Dat is een hartige gefrituurde snack. Een balletje met ragout erin. Phelps Hernandez vraagt naar Nederlandse gewoontes, zoals wat we eten voor ontbijt, lunch en diner. Nou, dit is wel een grappige, want wij Nederlanders hebben een hele simpele keuken. Voor ontbijt en lunch eten we gewoon een boterham. Dus gewoon 2 stukjes brood met een plakje kaas of een plakje ham ertussen. En dat is het. En dan als avondeten is het meest Nederlandse eten wat je noemt AVG. Aardappel, groente en vlees. Dus gewoon random aardappelen met jus. Een random groente erbij en dan een stukje vlees. En het hoeft niet echt bij elkaar te passen. Het is gewoon simpel, je voedingsstoffen, praktisch, klaar, gerecht. De postreader vraagt: wie is de meest bekende Nederlandse schrijver? Dat weet ik eigenlijk niet zo goed. Ik denk dat dat Harry Mulisch is. Hij is van De Ontdekking van de Hemel. Die is ook in het Engels beschikbaar. Ik heb zelf nog nooit wat van hem gelezen. Christopher vraagt: klopt het dat iedereen een fiets heeft? Ja. Of zelfs 2 fietsen. Iedereen heeft eigenlijk wel een fiets. Want dat is gewoon hoe je je boodschappen doet. En hoe je naar school gaat. En hoe je gewoon naar je vrienden gaat. Het is echt de makkelijkste manier van vervoer. Mathilde vraagt: zijn Nederlandse mensen het gelukkigst en waarom? Ik heb het wel vaker gehoord dat Nederlanders inderdaad gemiddeld heel gelukkig zijn. Inderdaad, Nederlanders zijn best gelukkig. En ik denk dat dat komt omdat Nederlanders niet zo heel lang blijven hangen in grote problemen. We zijn best wel nuchter, best wel praktisch. Dus als er iets goed of fout gaat, is het gewoon altijd van, nou, het is wel prima. Die Analog Whisper vraagt: wat is een gek Nederlands ding? Dat vind ik een hele moeilijke. Daar ga ik even over nadenken. Oh, ik denk misschien het feit dat we maar 1 keer warm eten. Dus voor lunch en ontbijt eten we gewoon koud, namelijk een boterham. En dan als avondeten eten we warm. Maar het gebeurt dus ook vaak dat soms als Nederlanders dan door de middag warm hebben gegeten, bijvoorbeeld met familie of op vakantie, dat het dan soort van het logische gevolg is dat je dan 's avonds niet nog een keer warm gaat eten. Weet je wel, als je als lunch warm hebt gegeten, ga je dat niet ook voor avondeten doen. Er is een soort ongeschreven regel onder Nederlanders dat je maar 1 keer per dag warm eet. En ik heb geen flauw idee waar dat vandaan komt. En dat waren volgens mij alle vragen. Het spijt me als ik een vraag heb gemist.
Ik vond het zelf heel erg leuk om te zien dat veel van de vragen die ik kreeg ook kwamen van mensen die in hele andere werelddelen leven. Ik hoop heel erg dat jullie hebben genoten van deze Nederlandse video en dat jullie er iets van kunnen leren of het gewoon leuk vinden om te luisteren naar een andere taal. Ik denk niet dat ik in de toekomst nog meer Nederlandse video's ga maken, want uiteindelijk ben ik toch een BookTube kanaal, dus ik maak vooral gewoon graag video's over boeken. Ik hoop dat jullie er wat van aan hebben. Ik hoop dat jullie het leuk vinden en ik zie jullie snel weer in een nieuwe andere video. Doei!